alles om gezond te blijven, jongens. Kijk, dit is heel goed voor je immuunsysteem. Een citroen is goed voor de vitamine C en voor het kalium. En water, ja, dan moet je natuurlijk ook genoeg drinken. Ook vandaag praat ik weer met mensen die van alles verzinnen om het leven niet te zuur te maken, zou ik maar zeggen. Dit liedje moet ik zingen van de musical. Ik ga het dan proberen. Roef en Bing oefenen nu thuis voor de eindmusical van school. De stoere held lijkt rustig in het rond. Wat blijf ik cool, ik lijk wel op James. Wat spelen jullie precies? Dan ga ik met mijn vriend Rick, in het echt heet hij Robin. Dan gaan we eigenlijk een beetje op avontuur en dan moet ik ook een liedje zingen. En we vinden professor Snorremans gek en daar gaan we op onderzoek uit. Klinkt echt als een goed verhaal dit. Ik word eigenlijk best wel nieuwsgierig gelijk. En vinden jullie het leuk, toneelspelen en zingen? Of is dat nou niet echt iets waar jullie denken, nou dat doe ik nou graag? Ik vind het niet zo leuk. Ik vind het wel leuk. Ja, ik hoop wel natuurlijk dat het doorgaat. En ik vind het thuis oefenen wel leuk, maar natuurlijk leuker met mijn klas. Ja, want wanneer zou die eindmusical eigenlijk zijn? 3 juli. 3 juli. Dus misschien dat je hem nog wel kan uitvoeren. Ja. Succes met oefenen. En ik zou zeggen tot de juli dan, hè? Doeg! Doeg! We willen graag de groetjes doen aan opa Karel en Elma. En oma Jackie en opa Wim en oma Engeline. En natuurlijk juf Rebecca uit groep 8 en heel de klas. En ik aan juf Sharon en juf Eva en heel mijn klas van de Prinses Irene school. Doei! Doei! Mooi, aan wie wil je de groetjes doen? Aan opa. Ja. Ja, Jaap? ja, Oma. As, Opa. Kees, En oma? Stan, En oma Tanja. Tanja. Nou, ook jij kan nog groeten doen aan je buurman, buurvrouw, opa of oma of je klasgenootje bijvoorbeeld. Een filmpje is natuurlijk zo gemaakt en je kunt het opsturen naar trotsopzeeland@omroepzeeland.nl. Wil je proeven trouwens? Probeer jij eens maar. Oh, lekker. Help een ander, maar eerst jezelf. Heel veel mensen willen graag een ander helpen. Gewoon door een bosje bloemen voor de deur te leggen of een kaartje te sturen. Super mooie initiatieven en ga daar ook vooral mee door. Maar als jij de gedachte krijgt, hé, ik wil iemand helpen, stel jezelf dan eerst de volgende vraag. Hoe voel ik mij nu? Voel jij je op dat moment goed en blij? Ga dan gerust je gang. Maar voel je je op dat moment niet zo rustig of niet zo blij? Help dan eerst jezelf. Ja, Willemijn, jij bent coach. Zijn mensen in deze tijd niet een beetje geneigd om zichzelf te vergeten? Ja, zeker. De mensen zijn bezig met vaak nog overleven en ook wennen aan deze hele nieuwe situatie. En dat vraagt veel van mensen op dit moment. Ik zie dan voor jou een tekening voorbij komen. Waarom teken jij? Omdat ik merkte dat die tekeningen ervoor zorgen dat veel meer mensen het snappen en er gelijk wat mee kunnen doen. En dat is mijn doel. Dus jij wil ze nu wat positiviteit geven? Of is er eigenlijk nog een onderliggende boodschap die je ze mee wil geven? Nou, dat is wel een hele mooie dat je dat zo zegt. Ik wil ze altijd positiviteit en meer energie meegeven. Maar de onderliggende boodschap is wel, denk nu eerst even aan jezelf. Wat kun jij nu doen? Alles mag er zijn. Ook alle emoties mogen er zijn. En vanaf daar kun je dan weer verder gaan bouwen. Alright, een kip. Een scharrelkip. Dat wordt lekker jongens vandaag. De donderdag vandaag jongens. En we gaan vandaag een koninginnenhapje maken. Een royal koninginnenhapje. En dan gaan we heel die kip voorbereiden natuurlijk. Want het allerlekkerste, het kontje, hier, de soliles noemen ze dit. Dat zijn de kippenoestertjes, zou ik maar zeggen. Die pootjes gaan we gebruiken. We gaan heel die kip gebruiken. En die gaan we mooi in zo'n bladerdeegbakje doen. Dan kun je lekker met die kinderen maken. Superleuk. En ja, een weetje van de dag. Een weetje van de dag is dan dat dit het lekkerste van de kip is. Kippenkontje. Super lekker.
Hoi, ik ben Kar. En ik ben Char. In Zeeland zijn er allemaal toffe initiatieven gestart. Mensen doen allerlei vrijwilligerswerk. En wij hebben ze gevraagd of ze daar een video van willen maken. Toch, Char? Ja, ook vandaag hebben wij weer op social gezocht naar leuke initiatieven, mooie video's. En jullie hebben er weer heel veel ingestuurd, dus blijf dat vooral doen. Dit zijn de filmpjes van vandaag. De afgelopen dagen zijn we met een groot team druk bezig geweest met het opstellen van een live-uitzending. We vinden het belangrijk dat in een tijd waar de kerkdeur dichtgaan en de Bijbel open gaat. En dat we jou kunnen bemoedigen om vol te houden. Bananen, stroopwafels, zuurkool, kaas, liga, suiker, melk. Ik heb een aantal spullen bij elkaar gelegd, in een doos gedaan en naar een persoon gebracht die afhankelijk is van de voedselbank. In principe kun je alles gebruiken. Het zou erg leuk zijn dat er meer mensen dit doen, zodat iedereen fijn deze slechte periode doorkomt. Bedankt. Heb je zelf nou ook een leuk initiatief? Moet je het even vloggen en sturen naar Trots op Zeeland. Aan boord van het schip moesten de mannen natuurlijk ook naar de wc. En we weten allemaal wel, als een man ergens moet plassen, dan is dat geen probleem. Dat gebeurt gewoon overboord. Maar een grote boodschap is ietsje anders. Daarom was er op elk schip een klein hokje gemaakt met een plank overboord met een gat erin, waar de mannen op gingen zitten om een grote boodschap te doen. En om hun billen af te vegen, haalden ze dit uit het water. Dat is het verhaal van het allemanseindje. Dan hadden ze niet zoals wij van het luxe toiletpapier. Maar ze hadden een stukje touw, dat hing in het water. En dat gebruikte iedereen. En een ouderwets woord voor iedereen is alleman. Ah ja. Dus daarom heet het allemanseindje. En kinderen vinden dit altijd een erg leuk verhaal. Ja, alle poep- en plasverhalen zijn natuurlijk fantastisch. Maar is het ook jouw favoriete verhaal? Ik vind het altijd heel erg leuk om te vertellen. En ik sta daar ook bij dat filmpje bij een prachtig schip. Nou, het is mooi om te vertellen hoe het leven in die tijd aan boord was. Het is bijna 400 jaar geleden dat dat soort schepen voeren. Nou, dat vinden kinderen toch altijd heel leuk om te horen hoe dat allemaal ging vroeger. Bijna iedereen heeft een trap in huis. Pak de trap nou eens op een andere manier. Op en neer en dan ga je pas door. Stap op en dan door. Wordt dat te makkelijk voor je? Neem je gewoon een wasmand mee. Dus dan loop je met die wasmand op en weer terug naar beneden. Wat wel heel belangrijk is, let op waar je je voeten neerzet. Ga niet te snel. Oefen even en je kan dit iedere dag wel even doen. Heb je je training ook weer gehad? Nou weet je, ik ga gewoon er even lekker door. Ik zou zeggen, tot morgen jongens. Blijf fit.